Het ministerie van Transport, Communicatie en Toerisme heeft in samenwerking met het Suriname Hospitality and Tourism Training Center, SHTTC, een brood- en bankettraining verzorgd in het Boven-Suriname gebied. Aan deze training hebben 46 cursisten deelgenomen en wel van 19 tot en met 29 mei. De bedoeling hiervan is om het toerisme in lokale gemeenschappen te ondersteunen en nieuwe economische kansen te creëren. Op dinsdag 30 mei 2023 vond de certificaatuitreiking van de training plaats. Nou, inderdaad, we hebben 46 certificaten uitgereikt en het gaat om de basistraining brood en banket. We hebben vanuit het ministerie getracht om dit gebied, het boven Suriname gebied, waar heel veel toerismeactiviteiten gaande zijn, om de mensen te trainen. En een van de trainingen hebben we vandaag afgerond, brood en banket. Het is op 4 locaties verzorgd. Anola, Cuiaba, Botopassi en Jojo. En in totaal hadden 52 participanten zich opgegeven en uiteindelijk hebben 46 de trainingen voltooid. En je hebt ook deelgenomen aan deze training. Waarom? Omdat ik het heel fijn vind om dingen zelf te doen. En ik hou van bakken, broden maken. Op school maak ik vaak donuts voor die kinderen. Ik zeg ze altijd van, als jullie goed werken, ga ik donuts maken. Dus toen ik het hoorde, dacht ik van, het is echt een gelegenheid om beter donuts te maken en zo. Ja. En wat heb je allemaal geleerd? Wel, we hebben geleerd hoe we tarwebrood moeten maken, witbrood, pizza, sushis, spreads, cupcakes en nog veel meer. Om eerlijk te zijn, ik was al sinds 2001 bezig met het bakken van broden. Maar eerlijk gezegd, bij die training heb ik echt geleerd hoe echt om te gaan met het broodbakken, het proces daar aangekoppeld. Dus ik wil er echt veel mee gaan leren en dat heb ik ook kennis opgedaan de afgelopen 2 dagen. Het was voor mij echt leerrijk. U merkt het, men wil de kwaliteit van de producten en de diensten verbeteren. En ik blijf het zeggen, ze doen hun best, ze doen het op hun eigen manier. En vaak is er, als u een product krijgt dat minder van kwaliteit is, is het vaak geen onwil, maar er is een stukje onwetendheid. En met de trainingen en de opleidingen proberen we dat stukje onwetendheid eigenlijk om te zetten in competenties. Waarbij ze dan hun producten en de diensten op een hoger niveau kunnen aanbieden. En voor ons is het belangrijk, straks ook als wij richting standaardisatie en certificeringen gaan, moeten we hoge standaarden hanteren. Moeten we kwaliteitsproducten en diensten aanbieden. En dit is een eerste aanzet, zodat de mensen alvast kennis maken, hun producten en diensten beginnen te verbeteren. En by time zullen we ze optrekken naar hogere niveaus. Ik wil tangi adi dikito ku hi deel te sembe. Voor die zon niet de kuruda waki, adi wan gangi di gudu. Bika training, no kwaita toka di fasi, voor libi, voor you kaide. No, mi waita unusepi buta. Ta uo te training because ta uo da training ma sembe na de december mi wai ku uno gan tangi fu uno di uanda di liyo se because unte yen fu hepi hi di liyo unde sembe de ta uo kwa tourisme no unu ta wai di piso ata fu waki no mi da uno gangi di tangi dank aan de directeur van SHTC en mevrouw Aside en de mensen die daar waren. Zeer, zeer hartelijk dank voor dit zeer op prijs gesteld, mensen. Laten we het volhouden. Het is nu moeilijk, maar laten we de moed niet laten zinken. Dank u wel. We hebben vrijwel alle districten al aangedaan. Nikeri, Koroni, Saramaka, Wanika, Kommewijnen. Hier 4 maal boven Suriname gebied. Volgende week doen we Marowijnen. De week daarop doen we Brokopondo. Dus vrijwel landelijk. En Miere Akari, deze trainer Akari Uyere. En direct mi van zijn Akari gua oude, nanga mevrouw Missy Jan, sa ICT den training.
En samen met mijn medewerkers, ik kan beloven u snel was het morgen training komt. Alles maar sa stonja, sa volg a training. Dus weet dat alle ding grand land is a konja. Een big grand tangi no, een big applaus. Tak te de ga foto. Bek de no forgiti tak de bjinwa san en no na bjin up bjin. Dus moro san lek fade taki 180. Want uno volk ala san sa uben angry fu volk telek no ete ma af afu ufening. Dus ubreiti fu apisi sa ulerja tak dens masa dena usei dus u kan yep den. En te do drai kon baka apis fu bori tak dena kukuru fi bori uane kra. Dus namas ala dens masa donja we takunu ala mala grantang tak te undrai go baka me kuno forgetu. En ik wil ook nogmaals dank zeggen aan Wano, dank voor Eva. Wano. De hele rij daar die mag staan, meneer Blackman. En dat is ook mijn eigenlijk SATTC, maar ik heb hier niet aan het tempo koe. Doe mee een training. En de ene man daar in het rood, hij is ook de man van Jouw Attila, zijn broer. En hij is eigenlijk hier gekomen om te vertegenwoordigen. En hun hebben ook een bijdrage geleverd om ons te accommoderen op hun locatie. En in het midden, die korte man in het midden, is onze bootsman. Die ook bij alles heeft geholpen van spullen brengen van dorp naar dorp. En ook bij de training heeft hij ook heel veel gedaan. Dus ook applausje voor de heren die daar staan. Nou, u weet, ons beleid is een meersporenbeleid, waarbij wij los van het, eigenlijk het promoten van het toeristisch product van Suriname, werken we ook aan productontwikkeling. En we willen dat de producten en de diensten die worden aangeboden op een veel hoger niveau worden aangeboden. Dat het aanbod eigenlijk, kwalitatief en kwantitatief groter wordt. En in dat kader verzorgen we landelijk trainingen van klantvriendelijkheid tot brood en banket tot tourguiding. En in dit gebied was de vraag groot naar brood en banket.